Als het noodlot toeslaat en elke seconde telt, weet je dan wat je moet doen? We maken kennis met overlevenden van een felle brand in een kantoor bij Boston. Een oma die haar familie redde van overvallers die haar woning binnendrongen. En overlevenden van de zwaarste tornado die ooit de VS getroffen heeft. Hun verhalen kunnen op een dag misschien jouw leven redden. Je maakt ook kennis met passagiers die deze vliegramp hebben overleefd. We hebben een jongetje dat zich op het toilet van een winkel een gewapende aanrander van het lijf hield. Deze verhalen en tips van onze deskundigen kunnen het verschil betekenen tussen leven en dood. Goedenavond en welkom bij deze hopelijk levensreddende reportage. We gaan er eigenlijk allemaal vanuit dat het ons nooit overkomt. Maar een ongeluk zit in een klein hoekje. Het kan zomaar gebeuren dat je ineens verzeild bent geraakt in je ergste nachtmerrie. Ook al is een ramp niet te voorkomen, je kunt wel proberen zo goed mogelijk voorbereid te zijn. Want weet bijvoorbeeld dat het niet per se een kwestie van puur geluk is wie er al dan niet een ramp overleeft. Of het nou gaat om een vliegtuigongeluk, een grote brand of een natuurramp, er zijn altijd dingen die we kunnen doen om het noodlot te ontwijken. Als elke seconde telt, weet jij dan wat je moet doen? Op een zeker moment in ons leven zullen wij of iemand die we kennen te maken krijgen met het gevaar van vuur. Elke 18 seconden breekt ergens brand uit in Amerika. Elke 23 minuten raakt iemand gewond bij een brand. Dat zijn bij elkaar bijna 2 miljoen branden die duizenden mensen het leven kosten. Opvallend daarbij is dat de meeste slachtoffers niet omkomen door de vlammen. Ze komen om door het inhaleren van rook, vaak in de eerste paar minuten. In diezelfde minuten hadden ze soms hun leven kunnen redden. Aarzel niet wanneer je merkt dat er brand is uitgebroken, maar maak je meteen uit de voeten. Het is 9 februari 2000. Er woedt een felle brand in een kantoor in Newton, Massachusetts. Brandweerkorpsen uit de wijde omgeving van Boston rukken uit. At one point, it was like a firestorm. It was like a conflagration where it was creating its own wind. The wind was directing all the smoke towards the front of the building, and it was like a blackout. Er waren tientallen mensen in het gebouw. Sommigen zaten in de val door de rook en de vlammen. 5 van hen overleefden het niet. Had jij geweten wat je moest doen? You have no control. There's something that's coming to overtake you. That if you make the wrong decision, then it will just kill you. De brand begon vroeg in de middag op de 2e verdieping van een gebouw van 3 verdiepingen. Cindy de Leo werkte op de 3e verdieping bij een softwareadviesbureau. Haar baas was David Stulin. You smell smoke? No, I have a cold. No, everything's okay. I got up and looked, and you could see the white smoke coming in. Yeah, we're kind of busy. I didn't want to brush my sister-in-law off. Let's go. I'll be right there. I said, what's the little smoke? I mean, big deal. I thought it was from the roof because they were just tarring it. Drew Hyman was aan het lunchen in zijn fotostudio. When I first saw the smoke, I figured, okay, something overheated, nothing serious. So I didn't think anything of it other than, let's say they have to bring hoses in here, then I'm going to lose all my negatives on my film and everything. And I just was grabbing things and putting it into this room that I thought would be safe. Verderop in de gang zat Stephen Gold achter zijn bureau. Zijn schoonzus Maritza liep bij hem binnen om te waarschuwen dat er rook in de hal hing. And sure enough, there was some smoke coming up from the stairwell, and it didn't look that alarming at that point, but I figured, we better get out of here. Op de verdieping eronder verspreidde het vuur zich snel. Drew Hyman had maar net tijd om spullen in veiligheid te brengen in een andere kantoorruimte. And when I went back for the 3rd time, I hit a wall of black smoke. And it was like in my face. I couldn't believe that
things had changed so much because it had been relatively clean until that moment. Stephen Gold en zijn schoonzus probeerden via de trap op het dak te komen, maar er was te veel rook. Only a few seconds had passed and it was completely smoke-filled. Drew wist met moeite zijn kantoor te bereiken. Verderop in de gang zag hij David met een paar andere mensen die in het gebouw werkten. David's he's yelling, Cindy, come on, get out. So finally I said, well, maybe I should go. I took one step out, took one whiff of that god-awful smoke. And I said, look, I can't make it. I said, I can't breathe. I'm going back to the office. But when I turned around, I couldn't see where the office was. So I fell to the ground and I started feeling. Achter haar probeerde David Stoelin het tweede trappenhuis te bereiken. Zijn vrienden denken dat hij probeerde andere mensen in het gebouw te redden. Intussen probeerden ook de anderen de weg naar buiten te vinden. Steven en Maritza probeerden hun kantoor te bereiken, maar Steven had de ruimte van binnen afgesloten. Ze gingen terug naar het trappenhuis. Er hing intussen een dicht rookgordijn. I stopped and said, we can't do it. We can't go there. And my sister-in-law said, you gotta go. We have no other choice. And there was panic that set in, not knowing whether or not you're going to walk into fire at the bottom of the staircase. De rook werd steeds dichter en verstikkender. De grootste brandhaard zat pal onder ze bij de trappen aan de oostkant. Thankfully, as we were rounding that last corner, that last flight of stairs, we could see the light at the front door. So at that point, we knew we were going to make it out. Anderen zaten nog op de derde verdieping gevangen. De brand breidde zich nog steeds uit en verdubbelde elke minuut in omvang. Cindy DeLeo en Drew Hyman zaten bij een raam en hoopten dat de brandweer ze eerder zou bereiken dan het vuur. The smoke just started coming through the walls. It started coming through the door and it was coming closer. It was so dramatic. It was like this was coming to take me. There was a point that I thought I would die waiting for the firemen. I'm saying to myself, well, maybe I should have gone with David. Reddingsteams strijden tegen de klok. Ze redden meer dan 12 mensen uit vensterbanken en van richels. Onder hen zijn Cindy DeLeo en Drew Hyman. When I was going down the ladder, I didn't want to get down as fast as possible. So I turned around, I held onto the sides of the ladder and I just swung down 3 runs at a time. And I got to the bottom and I was just so happy to be there. Er was nog geen kwartier verstreken sinds Drew voor het eerst rook had geroken. It was at that point in time that to my right and on the 4th floor, the far window on the right, the window opened up and there had to be 4 or 5 people up there yelling, hey, we're up here, we're up here. And I could see smoke coming out and I could watch these joints physically grow up to about 2 inches in thickness. We knew a collapse was imminent. Om 1 uur, krap een uur na het uitbreken van de brand. Vijf mensen kwamen om in het gebouw. De lijken van David Stoelin, Lynn Brady, Virginia Lewis en haar zoon Robert werden bij de achterste trap gevonden waar ze voor het laatst waren gezien. Ze waren waarschijnlijk omgekomen door het inademen van giftige rook. Een 5e slachtoffer, Gerald Kaplan, werd uit het gebouw gehaald voor het instorten. Hij was vermoedelijk achtergebleven om zijn hond te redden. They tried to do CPR on him and I wanted to talk to him so bad and they said he's not in a condition to talk. Gerald Kaplan overleed binnen een uur. I miss him terribly. I miss them all. 5 mensen kwamen om. Tientallen werden gered. Deze brand leert ons lessen die levens kunnen redden als elke seconde telt. Als je een alarm hoort of rook ruikt, wacht dan niet. Kom bij het eerste teken van gevaar in actie. Every second counts. Get out of the building, and I just can't stress that enough. Had I had been there 1 more minute, I would not have made it out. Maar wat als alle uitgangen versperd zijn door hitte, rook of vuur?
Surviving a fire is all about options. You need to know every single option that's available to you. Primary exit route, secondary route, but a third option is to defend in place. Get to a room, block off the door with some clothing, get to a window and signal for help. Open het raam, maar sla het niet stuk. Smoke can come through that window and you wouldn't have a way to protect yourself from it. So if your window opens a little bit at the top and the bottom, you can do that to get fresh air into the room for a period of time. You're still able to close it if need be. Als je je kantoor verlaat, zorg dan dat je ook weer terug kunt. Als je in een gang verzeild raakt, kruip dan over de grond, want de rook stijgt op. Een paar ademteugen rook kunnen al dodelijk zijn. The most dangerous part of fire is smoke, which contains toxic gases, carbon monoxide. This can affect how you think, how you make decisions, how you move. It's really important to protect yourself from smoke, which is typically the thing that kills people in fires, not flames. Als je het gebouw verlaat, sluit dan de deuren achter je. Dat vertraagt de verspreiding van de rook en het vuur en geeft anderen meer tijd om weg te komen. All the things that I tried to save, I didn't care about. And I don't care about them now. And the fact that I'm alive overshadows everything. De kans dat een vliegtuig verongelukt houdt elke luchtreiziger bezig. We zijn allemaal bang dat als we op het verkeerde moment aan boord zijn, ons laatste uur heeft geslagen. Maar bij de vliegtuigongelukken die door de Amerikaanse Raad voor Transportveiligheid zijn bestudeerd, blijkt 94% van de betrokkenen het te overleven. Op 19 juli 1989 kwamen de inzittenden van United Vlucht 232 oog in oog met hun ergste nachtmerrie. Fine day. We were excited about going on vacation. It was a smooth takeoff. It was a beautiful day outside. I remember having lunch and looking out the window and commenting to my son what a beautiful day it was. De passagiers van vlucht 232 werd verteld dat het vertrek vertraagd was vanwege een elektrisch mankement. Maar 67 minuten na het vertrek kregen passagiers en bemanning de schrik van hun leven toen de staartmotor ontplofte. The first thing that came in my mind was a bomb has gone off. And the plane dropped. Pitched and veered to the right and lost altitude. And it just caused a great deal of panic inside the cabin. I mean, screaming and a lot of plates fell off of trays. Cups are falling. Things are already flying through the cabin. I could hear the hydraulic systems cavitating. Because they ran out of fluid. When hydraulics have no fluid, they don't work. Okay, so you know we have almost no controllability. Very little elevator and almost no aileron. We're controlling the turns by power. I mean, we can only turn right, we can't turn left. United 232, did you get the souls on board count? 292. Zonder hydraulische systemen kan gezagvoerder Haynes het toestel alleen nog maar besturen met de beide motoren onder de vleugels. Terwijl hij het toestel probeert te stabiliseren, roept hij stewardess Jan Lor naar de cockpit. I knocked on the cockpit door, and when I heard the release and I opened the door, oh my gosh, this is an emergency. It's an unbelievable crisis. Okay, United 232, we're starting a left turn back to the airport. I have serious doubts about making the airport. I think under the circumstances, regardless of the condition of the airplane when we stop, we're going to evacuate. I remember looking out as he was speaking, and we were banking to the right, and I just knew inside that it was very possible that we could go straight down. Captain Haynes said, "We've lost all hydraulics, secure the cabin and prepare the passengers." Het cabinepersoneel bereidt de noodlanding voor. En gezagvoerder Haynes informeert de passagiers over wat er is gebeurd. Captain Haynes came on at this point. Told us that we were going to be diverted to Sioux City, Iowa. And I remember turning around to my daughter and talking to her and telling her very clearly to listen to the instructions, not to worry about Ryan and myself, that we would all get together
after, we had gotten off the plane. We went into the emergency landing procedures right off the bat. And I had pulled out what we use for emergencies called a pink booklet. It has all the steps that you read over the announcement system, over the PA. Even at this point, I was not fearing for my life. At least I wasn't admitting to myself that I was fearing for my life. All I could think about were my children's last minutes being alive. And I wanted to make sure that things were as calm as possible for them. Er bestaan speciale noodprocedures voor kleine kinderen. Kinderen beneden de 2 jaar hoeven geen eigen stoel. Ze zitten bij de ouders op schoot. Er waren 4 van die schootkinderen aan boord. When I finished with the announcement, I thought about our lap children. Jan Loor vroeg de ouders met kinderen op schoot om ze op de vloer te leggen, zodat ze daar voor de noodlanding alvast aan konden wennen. Someone who was sitting in the seat right in front of me, the baby, kept peering over the seat, trying to play peekaboo with me, and I thought, this woman's having the nightmare of her life. We're getting ready to crash land, and she can't control her child. United 232 Heavy, you're going to have to widen out just slightly to your left, sir, to make the turn to final, and also that'll take you away from the city. Whatever you do, keep us away from the city. The second to the last exchange to us happened about a minute before we hit. And he said, all right, in about 30 seconds, I'm going to give you the command to brace. And United 232 Heavy, if you can't make the airport, sir, there is an interstate that runs north to south to the east side of the airport. It's a 4-lane interstate. We're just passing it right now. We're going to crash the airport. Then he also added this. He said, folks, I'm not going to kid anybody. This is going to be rough. He said, this is going to be rougher than anything you've ever been through. And please be ready. United 232 Heavy, roger. The airport's currently at your 1 o'clock position, 10 miles. Got the runway in sight. We'll be with you very shortly. Thanks a lot for your help. United 232 Heavy, you're cleared to land on any runway. You want to be particular and make it a runway, huh? As we were going down, we were looking out the window and we could see the plane, kind of going sideways. And I actually asked my children if they would lower the shades because I said, we don't need to see what's going to happen next. When the brace signal came over, He said, brace, brace, brace. we immediately started yelling brace, and it was as if a breeze had come over a field of wheat. Everybody disappeared from view. They just all went down into their brace position. 300. 2 heads came up in the last row, of course. Curiosity got the best of them, and we both very loudly said, get your heads down and keep them down. It seemed like a lot longer than 30 seconds. I could see out the window, and every once in a while she'd ask me, how high are we? We were coming in so incredibly fast. Down to the bottom. She says, are we close? I said, we're getting close. We're getting close. And then we got close. 150, 30. Er rest de passagiers niets anders dan te bidden. Straks de noodlanding van vlucht 232. Het instinct van een kind houdt een belager op afstand. I leaped from where the door is to where the toilet is. I started to cry, and this whole time he was going, shh. George Clooney en Brad. Welkom terug bij Reportage. Op 19 juli 1989 komen de inzittenden van United Vlucht 232 oog in oog met hun ergste nachtmerrie. De 296 passagiers van de DC-10 wordt verteld dat het vertrek vertraagd is vanwege een elektrisch mankement. Maar 67 minuten na het opstijgen krijgen de passagiers en de 11 bemanningsleden de schrik van hun leven als op ruim 11 kilometer hoogte de staartmotor lijkt te ontploffen. Dit zijn beelden van een NASA-test die laten zien wat er in een cabine gebeurt tijdens een noodlanding. De crash werd ook gefilmd met camera's buiten het vliegtuig. Dit was alleen maar een test, maar de passagiers van vlucht 232 stonden op het punt net zo'n landing mee te maken. Iedereen had de crashhouding aangenomen in een vliegtuig zonder hydraulische systemen en zonder remmen. 4 peuters worden op de vloer vastgehouden in de aanbevolen houding voor noodlandingen. Iedereen aan boord is verstijfd van angst. Retard. Retard.
Retard. I don't think anybody was quite ready for what happened when we did hit the ground. I couldn't believe we could have hit that hard. I know the gear went right through the concrete at the end of the runway. Toen vlucht 232 neerkwam, raakte de rechtervleugeltip als eerste de grond, gevolgd door het rechteronderstel. When the wingtips, my first thought was, oh my God, that's hard. Het toestel schoof over de landingsbaan en sloeg over de kop. Een groot stuk van de romp brak af en kwam ondersteboven in een maisveld tot stilstand. It was tremendous chaos. I mean, within the first couple of seconds, bodies being thrown about, smoke and fire right away. Every overhead bin opened, and everything that was in it came flying out. That cabin was just full of projectiles. And then unrecognizable debris being thrown everywhere through the cabin, like in the middle of a hurricane or a tornado. And then it was just like, you just remember sliding for what seems like a long, long time. The plane then skidded along this trajectory in a straight line pretty much, but left of center. I could hear noises I had never heard before. Unbelievable screeching metal. That was when we went through what everyone commonly calls the cartwheels. I saw a ball of fire coming down the first class aisle. It was coming right at me because my seat looked right down that aisle. It just appeared to come at me and curl around the flight attendant. At that very time, I was thinking, oh, I'm in fire, and I guess this is the way I'm going to go. And I knew we were on the ground. I thought, okay, we've survived, we're on the ground. And then I looked up and you could just see the fireballs going over your head. And that was when my biggest fear came. You know, we survived, we hit the ground, now we're going to burn to death. Carnage, the noise of the plane breaking apart. And after that had happened and everything settled, it was totally quiet. It was as if God had turned off all of the sounds of the earth. Vlucht 232 was in 5 stukken gebroken. De grootste stukken waren de cockpit, de eerste klas, het middendeel en de staart. Jerry Schemmel en Tom Eilers zaten achterin. And it was a real scene of carnage. There were people that I could tell right away had no chance of surviving at all. And I thought, I'm going to suffocate and burn up inside this piece of the plane because it was filling up with smoke and fire very rapidly. That's the point where I felt this was a situation that I did not want to be in, burning alive. I crawled to the floor, cupped my hands over my nose and mouth, and that was like breathing pure oxygen. And I encountered a woman who was sitting in front of me who had the baby originally in her lap. I grabbed her and said, you've got to get out. And she said, I'm not leaving without my son. I said, I'll try to find your son, but you have to get out. It was filling up with smoke so fast that we had no chance. We didn't get out in the next couple of moments. We were gone. Jerry wist de vrouw over te halen om het vliegtuig te verlaten. Maar hij kon haar zoon niet meer vinden. Toen de rook nog dikker werd, gaf Jerry het op en verliet het toestel. I get outside the plane maybe 5 or 6 steps and I hear a baby crying. And I realize it's back inside the plane. And so I turned around, and the next thing I know, I'm back inside the plane, overtopped the crying, lifted her out of a hole, put her in my chest, and found the opening again. I got outside the plane the second time. Jerry Schemmel wist een baby uit het wrak te redden. Het jongetje dat kiekeboe met hem speelde, overleefde de ramp niet. Bill Mackin, Debbie McKelvey en Jan Lohr hingen ondersteboven in hun stoelriemen. And I can remember so clearly thinking, oh my gosh, I'm still thinking. In other words, I'm still alive. I was so amazed. I woke up, I was in my seat, and I reached for my belt, and of course, I didn't realize we were upside down. That happened, I went right to the ceiling, which was really the floor at that point, and I went unconscious again. We're taught that when the fire's too hot, the water's too deep, and the smoke's too thick, you leave. And I left. As I progressed further into the cornfield, away from the wreckage, and looked back once and only saw the smoke that was pouring over the top, here came the mother and the 22-month-old son. And she just looked up at me and she said, you told me to put my son on the floor, and I did. You said it would be all right.
That was the deciding point right there. And that's what I'll live with for the rest of my life. Sinds de crash ijvert Jan Lor voor de veiligheid van kinderen aan boord van vliegtuigen. De 4 schootkinderen lagen tussen de voeten van hun ouders tijdens de landing. Maar door de enorme krachten schoten 2 van die kinderen tussen de benen van hun ouders vandaan. Following the accident at Sioux City, the safety board issued a recommendation to the FAA, and we recommended that the FAA change their rules and not allow children to be held on laps. Just because it's airlines say you can ride a child under 2 on the lap for free, that it does not mean it's safe. Er kwamen 112 mensen om bij deze ramp, onder wie 35 door het inademen van rook. Maar 184 overlevenden bewijzen dat zelfs een zware vliegramp te overleven valt. Je kunt je overlevingskansen zelf vergroten. Om te beginnen. Pay attention. When you get on the plane, those booklets are there for a reason, and they do save lives. Some people count the number of rows to an exit in case they end up in a dark situation or a smoke-filled cabin. Wat je draagt kan veel uitmaken. Wearing long sleeves, long pants, and wearing natural fibers, sensible shoes. Neem de regels voor handbagage in acht. Alles wat in een bagagekast of onder je stoel zit, kan een projectiel worden. I know many people there probably died of head trauma because of that. Het is wat duurder, maar boek een aparte stoel voor je kind. Zet het in een autozitje. Because when the situation arises, it's not the time to start thinking, what should I do? It's always best to have a plan. Helaas zijn onze kinderen niet overal meer veilig. In Amerika worden jaarlijks 24.000 kinderen slachtoffer van zedenmisdrijven begaan door vreemdelingen. Elk kind loopt risico, ook in de meest veilige steden. Rochester, Minnesota. Op een zondagmiddag liep Laura met haar man en beide kinderen te winkelen in een discountzaak. We're gonna meet you later up by the register, okay? Laura en haar 7-jarige zoon Sam krijgen te maken met een levensbedreigende situatie. Let goed op, zou jij weten wat je moest doen? Laura en Sam moesten naar de wc. Zij ging naar het damestoilet, maar daar wilde Sam niet in. Shortly after he turned 7, I just couldn't get him to come into the ladies' room anymore. He was too embarrassed. When I came out of the washroom stall, I headed toward the sink, and I had this overwhelming thought. I had to see Sam's face now. I hurried into the hall, and he wasn't there. Sam! Laura had reden om ongerust te zijn. Terwijl Sam stond te plassen, werd hij door een vreemde man benaderd. It's okay. Right in here. I didn't know what to do. Should I run? Who is this guy? Is he a friend of my mom's? I was afraid I was gonna die. I was afraid he's gonna hurt me really bad but not kill me. Sam begon te huilen. Hij sprong heen en weer in het toilethokje en probeerde te ontsnappen. I leaped from where the door is to where the toilet is. I started to cry, and this whole time he was going shh. And then he pushed me out and said, "Don't say anything." Quiet, it'll be fine. Door zich te weer te stellen tegen zijn aanvaller, verraste Sam de man. Die gaf het op. I looked back at the door to the men's room, and he was coming out of the door crying. Laura begreep meteen dat er iets mis was. What happened? A guy put a knife to my head. What guy? That guy. That man? Yeah. Excuse me, sir. What did you do to my son? I didn't do anything. What did you do? I didn't do anything to your Excuse son. me. What did you do to my son? Hey, wait a minute. Stop it. Stop it. And he went barreling down the aisle, and as he did, I lunged after him and got his shirt, and it just tore, and he just kept going with that shirt dangling. Call 911. He put a knife to my son's head. Stop that man. That man put a knife to my son's head. I was determined
determined that I was not going to let him get away. The more people that I could draw to our need, the better chance I had of stopping this man. Sir, there seems to be a problem. Sir, Een winkelmedewerkster belde het alarmnummer en waarschuwde de beveiliging. De winkelchef sloot meteen de voordeur. Sir, the police are on their way. You're not going to be able to leave the store. Sir, you're not going to be able to get out of that door. Keep me here against my will. Sir, there's nothing I can do to help you now. Look, I didn't do anything, okay? I didn't keep your hands where I can see him, okay? I didn't. Binnen een paar minuten was Sams belager gearresteerd. Het was voorbij. Sam was veilig. Hij had instinctief goed gehandeld en misschien zijn leven gered. Hij heeft iets gedaan wat alle ouders hun kinderen zouden moeten leren. Acting on gut instinct in these cases is really what we're hoping for. And both mom and son did that. It's okay. Er wordt altijd beweerd dat meewerken het beste is. In deze situatie zou dat verkeerd zijn geweest. De belager gebruikte het feit dat veel kinderen wordt geleerd om altijd naar volwassenen te luisteren. Sam deed dat niet. Hij huilde en verzette zich heftig. En dat was exact de juiste reactie. Do just the opposite of what the perpetrator is telling you to do. If they say don't move, you run. If they say be quiet, you scream. We think the basics for any kid are the concepts of no, go, and tell. If someone approaches you in a way that makes you feel uncomfortable, you have the right to say no. You should go away from it, avoid that person, avoid the situation, and then tell some adult you trust. De deskundigen adviseren ouders ook dat ze duidelijk laten merken dat ze in de buurt zijn. Ze moeten hun kind van buiten het toilet aanspreken met een luide stem. Sam, I'm right out here. I'm waiting for you. Okay? Don't you worry, I'm right out here. I'm waiting for you. Hoe begrijpelijk het ook is dat een woedende moeder zo reageert als Laura deed, zij en de winkelassistenten hebben een groot risico gelopen door een gewapende en gevaarlijke crimineel zo dicht te benaderen. In this situation, the mother could have been hurt if the individual would have maybe wanted to hurt her to try to get away. Excuse me, sir. Hey! No! Call 911! She did a couple things that were right. First of all, she tried to stop the subject by pushing a shopping cart in front of him to keep him from leaving. So that's creating a buffer between her and the suspect. The other thing that she did was she made a lot of noise. So she's drawing attention to the situation, call the police, as well as drawing attention to the suspect. Verder is het belangrijk dat ouders hun kinderen goed voorlichten over mogelijke gevaren. Zodra iemand je kind lastig valt, moet je kind aandacht durven trekken. Unless your kids are willing to draw attention to themselves and create that kind of scene, they're not ready to be out on their own yet. Dankzij de snelle reactie van Sam en Laura verdween een kinderlokker achter de tralies. Met een goede voorlichting en steun van hun ouders kunnen andere kinderen leren hoe ze voor zichzelf moeten opkomen. Oklahoma City, 3 mei 1999. De moeder van alle tornado's. In een tijdsbestek van 18 uur houden bijna 70 afzonderlijke tornado's huis. De windsnelheid loopt op tot 509 km per uur. De hoogste snelheid ooit gemeten. De meeste tornado's blijven maar een paar minuten aan de grond. Deze bleef meer dan een uur bestaan. Op sommige momenten had de wervelwind een doorsnede van 1,5 kilometer. Erbinnen gingen 6 afzonderlijke draaikolken tekeer. I had never seen anything like that in my entire life. It was an absolute monster. It had death written all over it. Vanuit het televisieweerstation KWTV spoorde weerman Gary England zijn kijkers aan om dekking te zoeken. Say folks, this is deadly serious. Get below ground. You folks can pass this storm. Get below ground immediately. Volgens deskundigen is een schuilkelder de veiligste plek tijdens een tornado. Maar wat als je die niet hebt? De tornadozwerm sneed door het zuiden van Oklahoma City en trok snel naar de voorstad Moore. Brandweercommandant Jerry Dozier zag hem aankomen. And all of a sudden it was like it was just there. It was moving so fast. The only way I can explain it is that it was terrifyingly beautiful. De
Meteen daarop besefte Jerry dat de tornado over zijn eigen huis trok. As I was watching it, I realized that it was on top of my wife because it was directly over my house. Zijn huis had geen schuilkelder. That's when I knew she was dead. I knew she was dead. I drove over to the house as fast as I could get there. Every road we tried to go in and out of was blocked. And somehow I got there. And I couldn't tell where my house was or anything else. It was all gone. You could look in any direction and it was gone. Hello? Hello? Can you hear me? There was people that was injured very, very bad. People with boards drove through them, sticks sticking out of them, and of course, people died. It killed them. I, at that point, was trying to figure how can I explain to my kids that their mother's dead? Why didn't I get here quicker? And then all of a sudden, there was my wife coming out of this debris. She survived it. And I ran out to meet him, and he ran to me. We hugged, and he said, "Where's our house?" I said, "You're standing in the front yard." And he said, "I don't believe this." The whole neighborhood had been destroyed. I thought I was the only one that had survived it. Hoe overleefde Karen Dozier een reusachtige tornado? Ze volgde de raad van deskundigen op. Kies een kamer in het midden van het huis uit. Een kamer zonder ramen, zodat je geen gevaar loopt van rondvliegend glas. Een badkamer of een diepe kast. I got in the closet. I put pillows down my back. I put one over my neck. And I had my head between my knees. And I had my hands clasped behind my neck. I could hear the tornado picking boards off of the top of the house. It got louder. You could hear things crashing around. The house started rocking. It was going back and forth. Then the tornado picked the house up off the foundation and started to pull me out from where I was at in the closet. Even later was het voorbij. Het was doodstil om haar heen. Karen Dozier lag begraven onder bakstenen en bouwpuin. Maar omdat ze wist wat ze moest doen, had ze het overleefd. Maar de tornado trok verder. Duizenden mensen liepen nog steeds gevaar. Mensen op snelwegen waren extra kwetsbaar. Volgens deskundigen is het erg gevaarlijk om te proberen een tornado te ontlopen. Een tornado kan ineens van richting veranderen en auto's verkreukelen als lege blikjes. De inzittenden maken dan geen schijn van kans. Wat moet je doen als je wordt overvallen door een tornado? Stop the vehicle, look for any kind of solid shelter that you can, run to that shelter and ride it out. If you have no shelter around you, we still recommend getting in the lowest lying area, such as a ditch, to possibly ride out the storm. But don't stay in your vehicle. Schuilen onder een viaduct is niet altijd verstandig, al denken veel mensen van wel. Ze kunnen fungeren als windtunnels waar je door de storm uitgezogen kunt worden. De reuzentornado trok een 61 kilometer lang spoor van verwoesting. Er kwamen 44 mensen bij om het leven, maar hun dood leerde de duizenden overlevenden een indringende les. Die bouwen schuilkelders en versterkte betonnen ruimtes in hun huizen. Ze leren hun kinderen naar speciale weerberichten te luisteren, ramen te vermijden en niet in auto's en campers te schuilen. Ze zullen nooit meer pas gaan schuilen als ze een tornado zien naderen. En ze zullen nooit lichtzinnig over een tornado denken. Zometeen, indringers terroriseren een gezin. Weet jij wat je moet doen? George Clooney en Brad. Welkom terug bij Reportage. Voelt u zich thuis altijd veilig? Bijna altijd is dat ook gewoon terecht. Maar helaas verandert heel soms juist deze veilige plek in een gruwelijke plaatsdelict. Het overkwam Becky Woods en haar kleinkinderen in Akron, Ohio. Op 12 februari 1996
maakte ze een van de meest angstaanjagende situaties mee die er bestaan. Gemaskerde en gewapende vreemdelingen drongen haar huis binnen. Get up! Get open for the sink. I looked up and I thought, oh my God, this is a man in a mask. This is a gun. Get up now. Becky's grootste zorg was de veiligheid van haar kleinkinderen. I'm thinking, oh God, please don't let these children wake up. I didn't know if this man was going to shoot me in the head. I didn't know what was going to happen next, and I didn't want these children to see this. De man met de bivakmuts bleef boven. En de man met het Halloween-masker nam Becky mee naar beneden, naar de kluis in de woonkamer. Open it now! Open up the sink! The gun was in the back of my head, and I kept thinking, what am I going to do? I don't know this combination. De overvaller bond Becky zo vast dat ze nauwelijks kon bewegen of ademen. Tell me the combination! Door de herrie werd Matthew, Becky's oudste kleinkind van 9, wakker. What I found. Huh? Grandma, what are they doing? Shut up, kid! Matthew, do what the man says. Calm down. De overvallers bonden hem net als Becky vast. Ze trokken een vuilniszak over zijn hoofd en dreigden hen allebei te doden. Shut up, right? I always wondered how I was going to die, and I felt for sure that was the way I was going to die that day. Becky was bereid om ze alles te geven om haar kleinkinderen te beschermen en de overvallers het huis uit te krijgen. Take whatever you want. Please just leave us alone. Take the safe. I can't open the safe, but you can take it. Dat werkte. Ze namen alles mee wat ze hen aanbood. Haar juwelen, de autosleutels en zelfs de kluis. Toen vertrokken ze. Becky redde haar eigen leven en behoedde haar kleinkinderen voor onheil. Becky's instincts and her handling of the situation were great. She wanted to protect herself and her children, so she immediately started to cooperate. And I don't believe that they were prepared for her not to have the combination of the safe. And her suggestion of taking it solved the problem for them. It gave them the way out. A victim can become proactive in a hostage situation by thinking like the criminal. What does the criminal want? Well, they want something that they can sell. Money, cash, jewelry, cars. So you give things like that to them. You de-escalate it. I'm not a threat to you. I want you to succeed in your criminal act today. Matthew tot rust manen was ook een goede zet. She talked to him and she called him by name and she let him know that he just needed to calm down and that he was going to be okay and that they both would be all right. What the victim needs to do is take a deep breath and say, okay, I need to calm these people down so that they don't do anything to hurt me or my loved ones. And you start talking to them, trying to de-escalate it. I'm not a threat to you. I want to give you what you want and I want you to go on your way. Voordat de overvallers het huis binnendrongen, sneden ze de telefoonlijnen door en maakten daarmee ook de alarminstallatie onklaar. Deskundigen adviseren om telefoon- en alarmleidingen af te schermen en als ze bovengronds lopen hoog aan het huis te laten bevestigen. Als elke seconde telt, probeer dan kalm te blijven. Voorkom escalatie. Geef ze wat ze willen. Houd je kostbaarheden uit het zicht. Verstop een eventuele kluis. Iemand kan hem zien zitten en laten terugkomen. Scherm je alarm- en telefoonleidingen af. Maar zelfs de beste veiligheidsmaatregelen bieden geen maximale bescherming. Veel overvallers kloppen gewoon op de voordeur. Als je open doet, dringen ze je huis binnen. Blijf altijd waakzaam. Tot zover deze reportage. Volgende week zijn we er weer met een opmerkelijke documentaire. Voor nu bedankt voor het kijken, een hele goede en veilige nacht en graag tot volgende week zondag.